De miljoenennota, laten we daarover gaan praten. Daar heeft u allebei erg veel verstand van. Moeten we als we nu een cijfer geven, Kees de Kort, aan deze ploeg? Wat zou dat voor cijfer moeten zijn? Ja, dat kan alleen maar een laag cijfer zijn. Want mijn probleem met de miljoenennota is dat ze zorgvuldig niet ingaan op de oorzaken van alle problemen. Dus het is een beetje pap en nat houden en de problemen vooruitschuiven. Dus dan krijg je geen hoog cijfer voor elkaar. De problemen gaan we erover hebben, maar dat is ongeveer tussen 4 en 5. Ja, zoiets. Het grote bezwaar is gewoon dat ze enorm veel onhelde toekomst voorspellen. Niet zeggen waar het door komt. Aankondigen dat ze heel erg veel gaan doen, maar niet zeggen wat ze gaan doen. Dus ze creëert gewoon onzekerheid. En dat is nou net wat we nou niet nodig hebben. Ja, Kees de Kort, ze creëren onzekerheid, maar je zegt ook, ze zeggen dan wel wat er aan de hand is. Meer werkloosheid gaat er komen, dat zeggen ze ook gewoon. Het punt is, we zitten in problemen. Daar zijn we vrij plotseling in terecht gekomen. Maar waardoor is dat gebeurd? Nou, de kredietcrisis. Hè. We weten wie het gedaan heeft. Dat zijn de bankiers natuurlijk. Bullshit verhaal. Maar hoe komt het? Wat is er nou eigenlijk gebeurd dat we in deze situatie zijn gekomen? Dat is natuurlijk de kern van de zaak. En daar hoor je helemaal niemand over. Dus als je niks doet, niks zegt over de oorzaak. En denkt, nou, dan gaan we dadelijk over die perspectieven. Maar eerst, wat zijn dan de oorzaken? Wat zouden ze moeten laten horen? Nou, ze moeten roepen dat we met z'n allen, laten we zeggen dat de kredietverlening in de loop van de tijd ons heel veel welvaart heeft gebracht. Hè, want met krediet zijn we gewoon rijk geworden. Maar dat de kredietverlening die is op de tocht komen te staan. Hè, dat komt voorlopig niet meer goed. Want dat heeft alles te maken met het feit dat de risico's andere prijzen aan het krijgen zijn. Dus dat betekent dat de welvaart die gebouwd is op ongelimiteerde kredietgroei, dat is voorbij. Het idee dat je met minder krediet dus minder welvaart krijgt, dat gaat voorbij aan het feit dat een ander land het prima anders kan. Kijk, in Amerika haalt bedrijven zo'n 60% van zijn vreemd vermogen uit de kapitaalsmarkt, maar 40% uit de banken. Nou, naar zo'n wereld gaan wij ook toe. Nou, als Amerika dat kan, waarom kunnen wij dat niet? Dus ik zie dat doen. Dat zie ik niet zoals een lange termijn krediet omlaag, dus welvaart omlaag. We kunnen ook best met wat minder bankair en wat meer directe kapitaalsmarkt toe. Ja, Kees, dat is wel een punt. Op de lange termijn gaat het allemaal weer goed komen. Dat is altijd zo geweest. Maar in de tussentijd hebben we wel wat problemen. En om aan te geven waarom ik denk dat het voorover niet goed komt. Wat heb je nou bij je? Ik heb hier een advertentie van woningbouwvereniging De Kei Principiale uit Amsterdam, sociale woningbouw. En die verkopen wat pandjes. En die verkopen één pandje in de Dapperbuurt, dat is niet een topbuurt, van 37 vierkante meter. En wat wil de woningbouwvereniging daarvoor hebben? 167.000 euro. En dan gaan wij denken dat het door kan gaan. Dat kan niet doorgaan, Paul. Ben je nou op huizenjacht of is het voor dit programma speciaal? Nee, maar het gaat om die hebberigheid. Het gaat om dat de woningbouwvereniging denkt 167.000 euro voor 37 vierkante meter in de Dapperbuurt. Ja, jongens, het modaal inkomen is in Nederland 32.000. Nou, dus met een modaal inkomen kom je niet eens in de Dapperbuurt terecht. Er is weinig vertrouwen in de markt. Ik zou zeggen, als het te duur is, dan zullen ze het niet verkopen. Die correctie komt vanzelf wel. Iemand die een beetje aan ondernemen gewend is, weet gewoon als ik een product overprijs, dan raak ik niet kwijt. Maar mijn punt is alleen maar. Maar niet zo druk over dit. De woningbouwvereniging vindt dit normaal. Wij vinden het normaal. Het kan niet blijven duren. Wat er gaat gebeuren is, de prijzen gaan omlaag. Dat is onvermijdelijk. De huizenmarkt gaat omlaag. En wat gaat dat betekenen voor de economie in Nederland? Het grote probleem is dat we zelf zo hebberig zijn. Die hele consument zit op hebberigheid. Op het moment dat jij denkt dat je in korte tijd heel veel geld kunt verdienen met bankproducten, dan betekent dat ergens anders iemand dat geld verliest. Als we dat niet doorbreken, in reële dingen goed. Investeren in een bedrijf wat een meerwaarde levert en wat winst maakt, prima. Maar al dat tussengedoe, die niet echte dingen, daar gaat het mis. Dat is dus een soort zeepbel waar we wel eens meer in geloofd hebben. En daar moeten we volgens mij gewoon mee stoppen. Maar dat ligt ook bij de consument. Dat ligt bij iedereen. En op het moment dat je dat transparant maakt, er kwam laatst iemand bij mij solliciteren, die werkt bij ABN AMRO, die was hoofd optellen en aftrekken, even als klasse, en die verdiende 2 ton, en die had ook nog 2 ton bonus, en daar wilde die dan bij mij de helft wel van inleveren. Dat gaat dus niet. En die bank, daar zitten nog steeds mensen. En wat zie je nu? De selectie komen. Dat als dat transparant wordt, wat een paar jaar geleden met Albert Heijn ook gebeurde, dat er meneer Bouwer kwam en die vertelde, ik weet het allemaal goed en ik verdien zoveel miljoen. Toen zeiden de mensen, gaan we ergens anders op de kleintjes passen. 15% minder omzet in de gedurende 6 weken. Dus het gaat wel open. We gaan dat doorhebben. Maar we moeten niet wijzen. We moeten verbeteren de wereld. Ja, maar toch, begin bij jezelf. Mis is in de bankwereld, ben ik mee eens. De bankwereld worden te hoge salarissen betaald. Dat heeft denk ik veel te maken met het feit dat niemand precies weet wat die mensen doen. En daar is slechte controle op. En aangezien die mensen uiteindelijk als misgaat bij de belastingbetaler aankomen kloppen, vind ik ook dat daar wel ingegrepen mag worden. Een speciale toezichthouder zou daar meer aan moeten doen. Maar daarbuiten, ja, hebzucht van een consument, nou ja, het is zijn geld, laat hij daar maar over beslissen. Waarom zijn die banken zo groot geworden? Omdat ze heel veel konden verkopen. Er zijn gewoon kopers geweest en die zijn niet gedwongen geweest om wat te kopen. Die hebben gewoon ja en amen en dankjewel gezegd. Ik heb hier nog niet het woord sturing en leiding gehoord. Krijgen wij genoeg leiding ook in dit kabinet, in dit land?
Nou, als we daar ook moeten, ik denk dat we daar ook niet op moeten wachten. Het is in de geschiedenis nooit gebeurd dat echt de leiding uit het land kwam. Laten wij zelf het heft in handen nemen. En wij zijn? Wij. En ik, in dit geval denk ik dat er een hele belangrijke taak weggelegd is voor ondernemers. Voor vooral nu nieuwe ondernemers. En dat zit vooral in de MKB-kant. Die gewoon nu in schuurtjes ontstaan er dingen die vergelijkbaar zijn met de jaren 30, waar de auto-industrie ontstond. Met de hele boom van wat er gekomen is in de automatisering. Ja, maar de andere kant. Yes. Die ondernemers. Nee, altijd is het van laat ons met rust. Laat ons ondernemen. Geef ons de vrijheid. En als het een beetje misgaat, dan gaan we op janken van huilie, huilie. Geef ons centjes en maatregelen. Mag ik de heren het Prinsjesdagpanel op BNR vandaag bedanken. Bestaande uit Kees de Koort van AFS Capital Management. Zweden van Wijnbergen, hoogleraar economie aan de Universiteit van Amsterdam. En Ruud Koornstra, duurzaam ondernemer. Allemaal vanuit Diligentia in Den Haag.